We zijn hier in het Zwijgerbosk met een blomke. Onbeen toch bloemenboutique Gildera. Echte bakker Eddie de Jong. En Prowork Dokkum en Soesterveen. En wij brengen een blomke bij Jannie. Beppe Jannie wil ik wel zijn. Ze is opgejoend door Chalina. Ze is de 15e met de fiets vallen. Schouder te komen. Grote ellende. En haar man die staat haar nou bij. Die mag haar verzorgen. Dus we zullen even zien. Als we haar geen opbeuren kennen in deze tijd. We zullen even zien dat ze thuis zijn. Nou. Even zien. Om maar met ouderwetse bel maar een muziekje. Beetje in de kerstsfeer te blijven. Ze bent thuis. Het is huis, jongen. Lip en Jannie, goeie jongen. Goeie jongen. Is Jannie ook aanwezig? Ja, hier onwaardig. Zou ik een bij de deur komen kennen? Dat weet ik niet. Dat mag je gewoon door. Oeh. Nou, dan zullen we het dan maar zo doen. Ja, ik had het. We hadden het. Ja. We brengen een blomke. Ja, dat is bijna Ik voor haar zelf. Ja, mooi. Schoon, er zit ook nog wat lekkers bij. Ja. Oh ja. Alsjeblieft. Ja, lekker. Ik ben van de Vrije Piraten in samenwerking met RTV NOF. En Chalina hier hem opjoen. Ja. Ze zei, ja, ik denk dat het Beb is. Ja, Janine aan hem. Ja, juist. En maar de fiets van, schouder is ook om. De hele dag om, de hele dag MCL. Narcose, draaien pogingen, schouder erin. Ja. Maar het bekomt nog aardig. Ja. Het bekam aardig, maar ja, heel last van de nek en die arm hingen er omheen met die mutellen. Ja, met die mutellen en dat. Juist. Maar we brengen een mooi blomke namens haar dan. En ze zijn leven die maakt heel goed op haar passen, dus die verdient ook wel een blomke. En dan gaan we het dan een beetje in de coronatijd een beetje een opbeur. Ja. En hopen dat het gauw bekomt. Ja, dat hoop je weg. Ja, nou. Je bent hartstikke bedankt. Praten. Alsjeblieft. Ja.